Hoe houd je de ommelanden bereikbaar en zorg je tegelijk voor slimme en duurzame verbindingen in stedelijk gebied? Wat is de toekomst van mobiliteit? Het is één van de grote onderzoeksgebieden hier aan de Rijksuniversiteit Groningen. Wat we gezien hebben is dat er in 9 verschillende faculteiten, dus dat zijn allemaal verschillende disciplines, onderzoekers op dit onderwerp bezig zijn. En als je er naar kijkt, gaat het om het verslimmen en het verduurzamen van de mobiliteit. En dat heeft enerzijds de technische vragen, hoe ontwerp je een autonoom rijdende auto, maar daar zit dan ook gelijk een juridische component achter. Dan gaat het ook over de privacy, hoe ga je om met de data die je verzamelt in dat proces, de ruimtelijke component. Nou, al die facetten, dat zien we, daar zijn onderzoeksgebieden op. Onderzoekers die zeer intensief ook samenwerken met partners in de praktijk. Samenwerken met bedrijfsleven, met overheid, met verschillende partners en in verschillende ecosystemen dus. Zoals Hive Mobility, dat onlangs tijdens de European Mobility Week 2020 werd uitgeroepen tot een van de meest indrukwekkende initiatieven van heel Europa. We zitten hier in de container en dit is een van de plekken waar dus ook start-ups de gelegenheid krijgen om nieuwe concepten te ontwikkelen. Maar waar we ook zorgen dat studenten elkaar tegenkomen van mbo, hbo, wo in learning communities. Waar onderzoekers elkaar tegenkomen. En we doen dat aan 5 verschillende innovatielijnen. Nou, ik noemde net autonoom vervoer als voorbeeld, dus laten we daar even in doorredeneren. Wat je dan dus ziet is dat we met elkaar enerzijds werken meer aan de fundamentele vragen. Hoe laat je robots, auto's zich verplaatsen? Maar het gaat dan ook om vraagstukken, ja, hoe ziet de garage van de toekomst eruit? Tot aan dat we op het spoor, wordt er ook gepilot met autonoom rijdende treinen. En daar zitten ook vragen achter, wat betekent dat straks voor de passagier? Dat er geen bestuurder meer op de trein zit. Nou, al dat soort vragen is mooi als je die kunt bundelen en ook van elkaar kunt leren, kunt inspireren en kunt samenwerken. Een voorbeeld van zo'n samenwerking in de praktijk is Startup Dropper. Ik ben Jantine Doornbos, de oprichter van Dropper. Dropper is een verzendplatform dat couriers aan verzenders koppelt en andersom. Ik ben zelf programmeur en ik werd echt gefascineerd door data. En ik zag gewoon heel veel uitdagingen om dingen slimmer te maken. Waarom rijden zoveel couriers kriskras door elkaar heen? En waarom doen ze dat niet gebundeld, slimmer en circulair, meer circulair? En toen heb ik dus besloten om echt te focussen op de datakant. De ontwikkeling van algoritmes, het samenbrengen van die data, het slimmer maken van de logistiek met data. En op het gebied van die data werkt Dropper samen met Rijksuniversiteit Groningen. We delen dus heel veel data samen en die data gebruikt de rug dus om onderzoek mee te doen. En het onderzoek dat gebruiken wij weer om onze software slimmer mee te maken. Zo kunnen we bijvoorbeeld efficiënter routeren, nog meer circulair zijn, nog betere materialen inzetten. Dus ja, we hebben daar ontzettend veel aan.